Goedendag iedereen, te Hulst, 25 juni 2026. Dus momenteel ben ik hier aan de locatie van de statie richting op van de Van der Mal Stedenweg. Vanuit deze hoek een pracht van een overzicht op de binnenstad. Ja, dan ook rechtdoor heb je de Westerschelde op ongeveer 10-12 kilometer. Dus de zone daarvan Walshoorden, Kloosterzande en ook meer naar links op Waterzande. Zo, ik ga nu even verder naar de binnenstad. Dus ja, op vandaag ook de donderdagse markt. Meer bepaald op het Marktplein. Zo hier prachtige beelden over de binnenstad. Zo kan de grote markt, stadhuis en gemeentewinkel aan de linkerkant. En dan hier een zicht op de markt. Ja, in Hulst heb je markt op maandag en donderdag. Ja, dan ook aansluitend de linkerkant de Gentsestraat, Winkelstraat en ook rechts de Steenstraat heb je ook heel wat winkels. Ja, de markt is niet zo groot, de donderdagse markt, maar wel bijzonder gezellig. De klassieke zaken van vis, kaas, groenten. Zo, nu vlieg ik door de Gentse straat richting Gentse Poort. Aankomst Gentse Poort. Aan de rechterkant dan de Havenfortparking. Dus ja, parkeerplaats voor de campers. Maar ook de mogelijkheid voor wie dat gebruik wil maken van een deelfiets. Daar heb je een dropzone voor elektrische deelfietsen van Onke Republiek. Kan je dus vertrekken vanuit Vlaanderen bijvoorbeeld, Sinterklaas, Antwerpen en hier je fiets komen afzetten of van Hulst busstation. Dan vlieg ik even door hier naar het winkelcentrum Stationsplein. Aansluitend met de 5 supermarkten. Je hebt dan ook de Karwei Bouwmarkt hier aan de rechterkant. Pets Place. De Jisk bijvoorbeeld. En in de hoek de Albert Heijn XL. Ook vele nutsvoorzieningen. De carwash, verschillende carwashes, zaken hier zijn er 2 zelf. En dan verder aan de rechterkant heb je terug de exit naar de N290. Eventueel voor België. Even de zone van de carwash. Dan terug even de Albert Heijn XL Hulst. Ja, een van de voordelen hier ook in Hulst is opnieuw, men is maar 5 kilometer van de Belgische grens en al die commerciële zaken zijn samen op één locatie. Ook nog een beeld hier op de andere, heb je dan de Aldi aan de linkerkant, de Lidl rechts en verder dan ook de Action Hulst.
Ja, prachtige zomerse beelden. Ben ik terug hier even aan mijn eigen locatie. Ja, bij mooi weer heb je ook een pracht van een panoramisch zicht, zelf van deze locatie op de Westerschelde. Als er geen bewolking is, ondanks het mooie weer. Hier heb je ook nog even de locatie dus van de werkzaamheden van de Stationsweg. Dus de nieuwe appartementsgebouwen op de locatie van de voormalige Rabobank. Ja, op de horizon even de richting van België. Dus opnieuw minder dan 5 kilometer het grenspunt via Kapellebrug. En dan heb je nog een tweetal kilometer tot de E34. De andere kant, dus bij mooi weer, kan je de Westerschelde al zien. Ben ik even in vogelvlucht zou je komen aan Waterzanden, het nieuwe dorp van de gemeente Hulst. Bijzonder mooi om even te gaan bezoeken. Is op 16 kilometer van de binnenstad en dan meer aan de rechterkant. En dan iets dichter nog Walzoorden, dorp feitelijk, en dan ervoor ook Kloosterzande. Hier nog enkele prachtige beelden over de binnenstad. Zo best mensen voor mij de tijd om de landing in te zetten. Ik zou zeggen, nog even van de luchtbeelden. Ja, en dus ook de locatie daarvan, de E-Hulst. Voor de mensen die graag een foto maken. Het E-Hulst logo. Hier aan de entree van Hulst. Zo, dat was het voor vandaag. Zo dan tot de volgende keer, tot een nieuwe droomvlucht in Hulst.